De 11e van de 11e is het gebruikelijke opening van het carnavalseizoen. Onze cameraman ging naar Wermend, waar de waterrattenmuts voor opgezet, als teken van de opening van de carnaval. Kijk maar met naar de volgende beelden hiervan. Beste waterratten en waterrattinnen, van harte welkom bij de officiële opening van ons carnavalseizoen. Een bijzonder welkom aan onze ereleden en onze erevoorzitter, de oud-prinsen, Lieve van de Goudkus, Leven van de Vrouwenbond, buurt Ratenstraat achter de shutting waren toe en alle Lu die hier aanwezig zijn. En net als andere jaren is ook dit jaar weer de fanfare en de brumband Sint-Martinus bereid geweest om deze bijeenkomst muzikaal op te loesteren. En ik wil graag een applaus vragen voor onze fanfare. De ceremonie bij ons ratje wordt dit jaar alweer voor de 11e keer gehouden. Een schwan traditie die is ontstangen wie voor hier dat prachtige beeldje van ons ratje hebben gekregen. Ontworpen door Kees Verhoeven. En het ratje staat er weer helemaal klaar voor, om dadelijk de steek opgezet te krijgen. Deze traditie is aan het begin van een bijzonder seizoen, maar ook kent het gezien worden als het einde en afsluiting van een bijzonder jaar. Het jaar dat veer of 6x11 jubileum hebben gevierd. Een jubileum dat voor u niet onopgemerkt voorbij is gegaan. Wat hebben we genoten vorig jaar? Bij ons jubileumweekend in november en alle activiteiten die daarna zijn gekomen. Wermend heeft zich van zijn beste kant laten zien, vind ik. Beste Lu, de Rood van Elf is er klaar voor het komende carnavalseizoen te gaan openen en te gaan vieren. En ik hoop dat Geer er ook allemaal zin hebt. Klaar voor de optocht van morgen en klaar voor ons reguliere activiteiten. En helaas voor de Lu die nog zitten te wachten op een telefoontje van mij of van Peter, we zijn er ook weer in geslaagd om een nieuwe prins uit te zoeken. Zoals je van ons gewend bent, hebben we ook weer onze traditionele activiteiten dit jaar. Op zaterdag 14 januari is onze traditionele prins uitgeroepen. En in de afgelopen jaren hebben we nogal wat suggesties gekregen van Lu, die vond dat het uitroepen van de jeugdprins een beetje ongersniede bij het uitroepen van de nieuwe prins. Of andersom, dat is maar wie ze het bekijkt. We hebben dan ook als vereniging besloten om het jeugdprins uit te roepen en een dag later te doen. Zodat dit meer tot zijn recht komt. Ook dit jaar houdt we weer ons Wermers Leedsconcours. We hebben toch weer gezien dat er inmiddels 12 groepen zich hebben aangemeld om aan het Leedsconcours mee te doen. En dat zullen we doen op zaterdag 21 januari. Het buitengala zal ook weer plaatsvinden op 3 februari. We zijn erin geslaagd om wederom een fantastisch programma voor u in elkaar te krijgen. Met de beste buitenkampioenen. En ook weer een seniorenzitting. En ze gaan het ganse programma weer na. En dat zal zijn op woensdag 8 februari. Het totale programma zal zo binnenkort bekend worden. En op zaterdag 10 december, schrijf het op, dan starten we met de algehele vuurverkoop. Zo, nu we dat allemaal op het programma hebben staan, dan wordt het toch tijd om het seizoen ook officieel te openen. En traditioneel beginnen we dan natuurlijk met het hijsen van de vlaggen en het spelen van het Limburgs volkslied. En als ik vlaggen zeg en volkslied, dan hoort daar Wermend automatisch Harry Lemmers bij. Heb ik mij maar eens bedacht. Ja, ik heb 2 jaar geleden zelf gezongen, dus dat wordt niet zo'n succes. En normaal is het altijd verrast als ik hem vraag om dat te doen. Maar ik heb dat ruim van tevoren, heb ik dat in ieder geval aangevraagd al bij hem, gisteren in ieder geval. En ik vroeg hem dan ook om a cappella, nu het Limburgs volkslied, te zingen. En ik geef toch even de microfoon. Goed, dames en heren, over. Waar in bronsgroen eikenhout
nachtegaaltje zingt. Over het malse korenveld, lied des leeuweriks klinkt. Waar de hoorn des herders galmt, langs der beekjes boord. Daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar oord. Daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar oord. Ik ga beginnen. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Allah, voor alle waterratten en waterrottinnen. Allah, voor de vastelovend, inwermend. Allah, dankjewel allemaal.